Ja, dames en heren, jongens en meisjes, welkom bij deze zeer bijzondere livestream. Ik kan al een kleine hint geven, maar ik zie in de verte toch echt eens aankomen rennen. We zitten hier in het Limbrichter-bos. En die neven mij staat Twan met €1000 aan vastelovensgoed. En door in de verte komt een jonge dame aangesprint door het Limbrichter-bos. Ik ga eens even her. Ja, de beste Bino! Kom maar, kom maar, kom maar! Ja. Nog even, nog even. Ja, de mos gaat voldoen, hè. Kom maar snel, kom maar snel, kom maar snel. Even rustig, ja, dat hebben ze wel even gepiet. Ik zie nemen ze in de buurt. Ja, ik zag hem daarachter staan, dus ik dacht, ren maar, want ik zag zo'n hondje. Kom eens even snel, want ik heb één ding van ik nodig en dan moest ze aan Twan vertellen. Hoi Twan. Kom gewoon even naar Twan. Kom gewoon even naar Twan. Oh, Even ooiemalen. Even rustig, kom hier neven me staan. yes. En dan mocht ze het codewoord gewoon vertellen. Bontjas. Is Bontjas goed? Koffertje gaat open. En de beste winnaar van €1000 aan vastelovensgoed. Jee. Nou, dat wordt een hele blije. We hebben hem betaald. Ja, Ja, gefeliciteerd. dank je. Laat het even indalen. Ja. De beste allereerste en dus de winnaar van dit fantastische bedrag. Yes. Pak de check even in hand. Oh, oké. Laten we eens even zien. Ja, die is nu live. Ja, ik weet het. Ja, vertel even, wij zitten hier neven mij. Waar komt ze vandaan? Tess. En ik kom uit Buchten. Hoe Buchten? Ja, maar ik dacht eigenlijk dat je er een zittert zou staan. Ja. Wanneer dacht ze van, hé vrek, we zijn Nou. hier bij de visvijver in het Limbrichter-bos? Nou, mam heeft echt zijn rangstrieën op de snelweg, maar toen is ze echt kwijt geraakt. Zijn we zitterd, doorgegangen. Waar zijn we nog geweest? Grevenbeek, Papenhaven. Overal. En ineens ging ik live en we zeiden water. Ik zeg, ja, het kan best zijn dat ik ooit foto's heb gemaakt met mam voor. Ja. En een meisje wat ik ken zei, moest daar. Ja. Ik zeg, oké. En toen zag ik hem vanuit daarachter. Ik zag het al glimmen en toen dacht ik, dat moet ik zien. Maar wie heeft die man ons achtervolgd? Wie is dat gegangen? Nou, hier ging ik op de snelweg langs en weer je de andere richting op. Maar wie weet dat weer in de auto zitten? En in de auto, dat zou met een lijnbusje nog rijden. We zijn niet met een aanwijnbus. Oh, dan even het raam gekeken. Nee, het zit, ja, volgens mij zinnig, ja. Maar we rijden al een gevoel dat het in Zittert gedaan wordt. Ja. Dus dat is fijn. Oh. Dit moest er even bij komen. Ja, Ik vind die nog rustig. ja, ik heb de schoen ook gehad zonder Witte sneakers in het bos, altijd een heel goed idee. Ja. Ja. Hé, maar de Stacey noemt een hele mooie check. Ja, Maar dat mist nog het, hè? dat microfoontje. Pak hem maar. De gouden sammofoon is voor dich. Wow. Mag ik hem voelen? Oh, dat ben ik zwaar. Nou, laten we eens even zien, want ik vind het nog heel matig blij. Wie Ja, blij bussen? ik ben heel Laat het even horen. Geweldig, Oh, fantastisch. heerlijk. Hey, heb ze enig idee wat ze allemaal met gaan doen? Zoepen. Zoepen? Alleen maar zoepen? Alleen maar zoepen. Oké. Ja, en misschien nog gaat nu sminken halen. Oké, en een leuk pakje. Ja, dat heb ik Ja. al een soort van bijeen, maar Oké. ik ken nog niet. En ga je al die bonnen voor zichzelf houden of ga je Nee, ze ook gewoon delen? rondjes geven. Ah, oké. Zeker. Dus voor een rondje moest ze in Buchten zijn? Nee, in Zittert. Oh, Of in Zittert. Maastricht. Oké. Buchten is niet zoveel te doen. Nou, fantastisch. Ik zou zeggen, Ja. nogmaals, van harte gefeliciteerd. Dank je. Geniet ervan. Ja, dat ga ik zeker Dus doen. het is niet heel spraakzaam, hè? Nee, Ja. ik ben even... Nee, ja. Moest even bij Ik komen. moet even bijkomen. Nou, maar niet doet. Krijg er een mooi plekje toe? Jazeker. Op Of de ga je er met kamer. de straat op met de vastelovend? Ja, dat gaat te zwaar. Ja, dat denk gaat ik. zwaar, hè? Ik denk ook niet dat er zo snel afgepakt wordt. Ja. Nee, dat kan toe te staan. Goed. Dat is zo'n plaatsje. Mooi. Ja. Geniet ervan. Ja, de beste terechte winnaar. En hiermee gewoon voor de livestream weer afsluiten. Dit keer in de gemeente Zittert-Geleen. Hier bij de Rolle, de visvijver voor de duidelijkheid, in het Limbrichterbos. En ja, we over de volgende keer zien. Doorveel moesten naar l1.nl/sambafoon. Yes. En we weten steeds ook hier met een check en een gouden sambafoon. Geniet ervan. Yes, dank je. Oh, heerlijk.